Oeh. Dus het plan is vandaag. We gaan naar het hotel. En we gaan toch in het hotel gaan staan. West Lodge Hotel. Around the trees. Oh, maar ik kijk naar de chauffeur die altijd op zijn gemak zit. Ja. Oh, ziet er goed uit. En maar wel die staan. Dat ziet er indrukwekkend uit, hè. Dat zijn al die vulbanen, maar zijn. Ja. Maar dat is alleen maar voor glas. Alles wordt een kleuren van glas. Maar nou wordt zijn vullen eten. Dat is echt een probleem in Ierland. Voor je vullen eten te geraken. Dat is echt een probleem. En we zijn dan zo van de gemeente. Dat we liever een plekken, of dat we plekken achterlaten. Die is properder dan dat we ze gevonden hebben. Ja, natuurlijk, maar als we vullen eten vinden, zou ik dat nog eens een keer praten. Ja, maar ja, daarop je een andermans vullen eten hebt. Ja. Dan zeg je van ja, ik zou het hier wel wegsmitten, want dat zijn een kindervullen eten, maar ik kan het nog eens wegsmitten. Beetje tegenstrijd, hè? Oh ja, dan meen je dat. I make them myself, the resin part, and Ja. I join them up. This is the wood I use for them, that piece. Ah, Pittsburgh. Yeah. Dat wordt hem. Is it? It's decided. Ja. Iets met een spekje in zijn eindjes. Oh. Yes. Perfect. Perfect. And this where is the soda bread? Please. Dat moest hij. Ja, dat wordt verplicht hij. Ja. Dat kost niet voor de Je is content. Dat was een. Toch een keer. Je proeft niet. Ja, proef ik een moosje. Oh. Jammer. Caution Narrow Bridge. Healy Pass. Ja, Rechts. dus we er mooie naar rechts zien. Oké. We gaan dus van zuid naar noord naar Kilmakillock. Ja. Dus we volgen niet met de Wild Atlantic Way. Maar nu komt nu eens. Ja. Eigenlijk gaan we de ring op Bera en een achter doen. Niet? Ah ja, joh. Ja. Het is voor stellen beetje geworden. Nee. Oh, schaapjes. Het oosten, dat is het oosten, het brute Ierland, hè. Ja. Wauw, je ziet.
crap. Oh jazza. Misschien dat ineens dat hier overeenkomen, want er zijn om elkaar om alle zussen helden. Ja, inderdaad. Dat is hier alles handje. Ja. 2 meter hoog. 12 meter lang. Ja. Nee, het was te kort een bocht gaan doen. Hier heen. Hier. Wow. Oeh. Ja. Ja. Want die hebben we eronder en de andere niet. Waar zijn we nu in? Allegis. Wat hè? Allegis? Nee, Allegis. Zo. Ah. Ja, hier, het is wat te doen. Het eerste keer vooral niet. Nog pakken. Kon je niet bluffen, niet? Nee. Nee. Het ziet er goed uit. Maar ja, dat is niet voor iedereen. Maar wat ik dat maar wel kan doen, hè. Oh. We gaan dat een keer doen. Kijk wat dat er achter staat. Oh, uit de wind. Vulbaan. En het krost hier rond met een quad, een overdekte quad. En die een paar euro's geven. Jawel, dat is juist niet meer. Ik zei, pak stommen voor je trouble. We zijn vullen uit kwijt. Ja. En de rest is hem ook goed. En de rest ook. Ja. Dus we kunnen weer een paar dagen weg. We zijn weer een paar dagen onafhankelijk. En dan een plekje zoeken weer, hier in het streekje. Ja. Wezen om Ierland uit zijn, bij ieder visje hier gaan weer met een vast draaien. Ja, en als we select van samen daar. Bij dat Ierland nog niet gaan moeten zitten, dan kan je weer alle keer met een alarmbak om. Met de K gaat passen, maar ook al maakt het geen deel uit van de Wild Atlantic Way. This is spooky. Kan je leggen nou? Juist. Jezus. Ik dat is een vaas. Ik moet een vrouw staan aan de vent. Zie je dat zitten? Voor vandaag te gaan shoppen. Het leven bestaat uit geven en nemen. Ja. Hoe antwoord? Ja, hè? Ja. Shoppen, lekker een eentje. Een beetje op de vent pezen ook. Ja. En ben hier vanavond, gisteravond, geslapen op die parking. En dat is de parking juist achter de tourist office en daar is de tourist office. Dus Ja. ze gedogen dat hier.
Om dat hier als we bekijken, hè. We zijn hier nu weken en dan zitten. Daar. En we zo lekker hunter moeten gaan. En toch heel rond. Dus we zijn dus aan het afvragen om we weer wel. Want dit is hier, dat is de Ring of Kerry, dat we tegenwijzer gaan doen, die hypertoeristisch is. We vragen ons eigenlijk af om dat aan moeten doen. Dat is hier, men dat gisteren nog eens met dat stukje gedaan. En dat was hier ook weet niet hoe druk. Dus ik vrees dat we dat gaan achter ons laten. Je moet keuzes maken. Hè. Heb je dat we die keuzes juist gemaakt hebben? Yes. Ja. Oké. En nu klaar niet eerst, hè? Bakkingsjes. Van het park binnen, hè? We achter ons daar. Daar ligt Killarney. Nee? Stad. En hier? Ja, en hier? Rust. Dus ja, het heb beslist, hè. Ring of Kerry doen we niet. Dus dat pak uit daar, maar dat is niet oké. We gaan naar Dingle Peninsula. Vind je recht rustgevend? Ja, het is heel wat anders. Dat is hier weer het, echt in Ierland. Ja. Allee, toch is de beleving. We moeten een afloopje maken, maar nee. Mijn dieren troffen mij weer. Hè. Kijk. We hebben wel een beetje toer moeten uitsteken weer. Ik ken dat niet. Hè. We hebben redelijk goed op de potjes. En dan gaan we kijken naar beneden. Nee. Nu straks zie de hele rode kroppen, sorry. Pakket al, Had jij ook? pardon. Wat weer een plekje. Het was weer een plekje. Hier kost me ook staan. Ja, zeg. Keukens aan. Dus en in tegenstelling tot Ring of Kerry wordt er aangedaan voor sleeheid. Klokwijstering. Ja. Dat is hier juist een plekje niet. For a walk. Ja. Dus dat zijn de 3 zusters hier. 1, 2, 3. Natuurlijk 3 penseelstreken. Is cool.
goes there.